aangepakt in lang vervlogen tijden. Hoe werd gepraat, hoe werd gedaan in Rotterdam? Hoe was mijn leventje met knullen en met meiden? Hoe werd op straat en thuis getokt in Rotterdam? Kwam er een politie om de hoek, scheet je als jongen in je broek. Want dan was je nieuwe voetbal weer pika. Pingpong te lul, zijn fietsbel klonk, waarna je het bureau instonk. Totdat je vader kwam om je weer beurs te slaan. Zo werd het aangepakt in lang vervlogen tijden. Zo werd gepraat, zo werd gedaan in Rotterdam. Zo was mijn leventje met knullen en met meiden. Zo werd op straat en thuis getokt in Rotterdam. In Rotterdam praat ieder mens een bekkie vol over de grens. O wie monsieur de platte boender, oh la la. En de king zet toe een zwijf, oh wat is my people stijf. Bousen is een zwiederkous in Mofrika. Zo werd het aangepakt in lang vervlogen tijden. Zo werd gepraat, zo werd gedaan in Rotterdam. Zo was mijn leventje met knullen en met meiden. Zo werd op straat en thuis getokt in Rotterdam. Je legt hier dikkels in een deuk, reet ketelsteen, dat is niet leuk. Drolletje drie van overschiet, kom achteraan. Pluk me kaalstraat waar een mens wordt kaal geplukt tot op zijn pens. Wie enge zweren had, moest eventjes naar de baan. Zo werd het aangepakt in lang vervlogen tijden. Zo werd gepraat, zo werd gedaan in Rotterdam. Zo was mijn leventje met knullen en met meiden. Zo werd op straat en thuis getokt in Rotterdam. We lopen onderdoor de Maas, stinken de Kees en Sinterklaas. Wie potje los is, komt met naks over de brug. Wie in zijn blote Gerrit staat, kan met... Zo, dat is ineens een harde overgang, Hans, dankjewel. Goedenavond, dames en heren, allemaal hartelijk welkom. Zo werd het aan. Bij de talkshow op Zuid. In een klein beetje vertrouwde omgeving. He, laten we eerlijk zijn, we hebben hier al eens eerder te gast mogen zijn. En de dames hier die waren zo ontzettend onder de indruk van die donkere bartender. En die zeiden van, je moet echt eens een keer weer naar boven. Doe het voor ons. Smeekbeders gehad, mails, weet ik het allemaal. Dus speciaal, je kan hem in de keuken kan je hem gebruiken. De handdoek. Dus ga je gang vanavond. Ik lul even uit mijn nek, want eigenlijk vind ik het heel moeilijk om te beginnen vanavond. We horen beneden te zitten eigenlijk in Lisa. Bij Lisa wordt er dan gelijk geroepen uit het publiek. En in goed overleg met Kieslijne, de partner van Danny, de zakenpartner, hebben we besloten om dat boven te doen. Dat heeft twee redenen. Eén daarvan is dat er een taptoe is in Ahoy. En dan is het beneden altijd druk met eten. En dan hoor je op de achtergrond, net zoals hier trouwens, geroezemoes. En dat geeft niks, want dat is ook wel mooi en leuk. Maar de tweede reden is eigenlijk de eerste reden. En ik was blij dat we hem toch eigenlijk wel als reden konden aanvoeren. En dat is het overlijden van onze vriend, jullie vriend, onze bartender, Danny Hogendijk. Dus we zitten hier met gemengde gevoelens. Zouden we het door laten gaan of zouden we het niet door moeten laten gaan? Roel, Sandy, ik, we hebben met z'n drieën erover gehad en het was 2-1. Twee niet, één wel. En aangezien ik die ene was, heb ik het gewoon door laten gaan. Dat is de democratie bij ons. Omdat het heel moeilijk is om over 4 weken dan naar beneden te gaan. En je gaat het uitstellen, dat moeten we niet doen. We staan heel even stil bij onze Danny. Heel veel mensen van jullie hebben hem leren kennen hier beneden in de Champs-Élysées. En als ik dan zei Café Champs-Élysées, dan is het net zoals met In Lisa, kerk op een sodomieter. Het is Grand Café Champs-Élysées. En tegen die tijd dat ik dat eindelijk uit mijn bek kon krijgen, dat ik het in één vloeiende beweging kon zeggen, ging de slopershamer erin. En toen kwamen we niet in, maar bij Lisa. Prachtige mooie zaak. De droom van Danny ging daar, en van Kieslijne, ging daar in vervulling. Maar
Een paar weken geleden, amper 2,5 week geleden, is die droom als een ballon uit elkaar gespat. Danny is niet meer. Bijna iedereen hier die weet het. Degene die het niet weten en hem wel kennen, excuses dat je het op deze manier dan moet vernemen. En we laten hem niet los. Hij blijft in ons hart. En we zullen hem altijd herinneren als die gastvrije bartender. De man waarbij alles gewoon kon. We hebben op de bar hebben we gestaan. We hebben de gekste dingen hebben we gedaan. En ja, in het verlengde van Danny, van zijn leven. Wat veel plezier was, maar ook aan het eind heel veel pijn, verdriet bij hemzelf. Waar hij niet overheen kon komen. En uiteindelijk heeft hij daar een keuze in gemaakt. Zijn dochter heeft dat gerespecteerd. En dan vind ik, wie ben ik, wie zijn wij, om dat dan niet te respecteren. Is aan hem. En daarom in het verlengde van zijn leven, wat een ballon was, die nu uit is geknald, maar waar ook altijd applaus op zijn plaats was. We gaan geen minuut stil te houden, maar mag ik een oorverdovend applaus dat hij het hoort voor Danny. Ja, en een van de keren die mij het meest bijstaat van Dan, is altijd die knuffel. En er bleef natuurlijk niks van over. Als ik hem, en dan zei hij altijd, oh Sen, ik vind het altijd zo lekker om met jou te knuffelen. Want ik kan helemaal verdwijnen in dat lichaam van jou. En volgens mij zei rol toen, pas maar op, er zitten er nog een stuk of drie in. Ja, die heb ik inmiddels vrijgelaten. Maar Dan zit voor altijd in mijn hart. En ik weet niet waarom, ik schrijf natuurlijk altijd een liedje voor de talkshow, heb ik dit keer niet gedaan. Het was veel te veel chaos, veel te veel, ja. Soms zijn liedjes gewoon al mooi. En hoef je ze niet zelf te schrijven. Ik weet niet waarom ik dit liedje, dat vanaf het begin dat ik het hoorde, past dit liedje voor mijn gevoel, bij het gevoel, bij het gevoel. Heeft met afstand niks te maken, hoogstens met de tijd. En ik weet niet hoe het komt dat ik weg wil, maar het treft me hard en zuiver en het houdt hardnekkig vast. Hier sta ik met mijn uitgestoken hand. Lief, ga nou mee en omarmen. Lief, ga nou mee. Omarmen en breng me nergens heen. Hoe diep je gaat, heeft met denken niks te maken, hoogstens met een wil. En het voelt alsof ik weet waar ik heen ga, maar het leidt me in het donker en het houdt hardnekkig stand. Hier sta ik met een uitgestoken hand. Omarmen, omarmen, omarmen.
beneden. Omarmen mijn verleden. Omarmen, omarmen. Lief, ga nou mee. Omarmen zeven zeeën. Omarmen waanideeën. Omarmen, omarmen. En breng me nergens heen. Hoe recht je staat, heeft met zwaarte niets te maken. Hoogstens met de wind. Dank je wel, Sigrid. Hartelijk dank, dames en heren, voor je bezoek.